Hulst, de ingang van Hulst. Ja, altijd de drukte. Ja, we gaan het doen. Ik zeg de vele panden die te huur staan. Het zou leuk zijn als die huurprijzen dalen en dat de zelfstandige terug zijn zaken kan doen. Zie, het is nog maar kwart. Na 9 en het is super druk. Ja, het is de enige route ook voor het vrachtverkeer hier, hè. Dus leveringen en wat weet ik allemaal, blokkeer heel de straat. De markt van Hulst. Het zijn de vuilbakken die alles blokkeren.